En inmiddels bij ons in de studio hebben we 2 gasten. Ja, ik moet eigenlijk zeggen 4 gasten. Maar we zorgen 2 echt op een camera. Dus voor mensen die dit nog een keer nice dan show je inderdaad 2 mensen op de camera. En er zitten 2 op groen. Maar dat ben Jan Venema en zijn vriendin Michelle. Ja, Jan en Michelle, goeiemiddag. Goeiemiddag. Ja, we kennen Jan eigenlijk, Jan uit Verwoorden wij. En wij kennen die vanuit een Verliezen wij. Dat is toch eigenlijk hutfietsers geweest. Maar goed, dat leidt al 4 achter ons. En inmiddels trainst door honden die mensen helpen kunnen. En het gaat dan om psychiatrische hulphonden. En in Boeteveeld en Verwoorden, dat zei ze, dat biedt een prachtige gelegenheid om die honden op te leren. En daar ben je net alleen, dat zei ik al, je bent maar z'n fjouwen. Dus waar heb je hem bij hem? Ja, ik had de hond in de opleiding. En die is bij u als gastgezin, zeg maar. Bij u is, een jaar hier bijna. En dat is inderdaad, ik ben dat nou maar net zeggen, van je privacy van hoen. Maar ik had inderdaad de hoen in opleiding. En mijn vriendin had inderdaad die is waar zelf, die is al helemaal klaar, zeg maar. Ja, oké. En door heeft die hoen in opleiding, zei hoe lang wordt het zijn opleiding? En wat doet ze precies? Zo'n traject duurt ongeveer 13 maanden. En dan krijg je de hoen inderdaad als pup, normaal gezien. Ik krijg ze vaak wel wat letter. Maar in principe is het gewoon een traject dat je als pup krijgt. Dus, en dan voest eigenlijk gewoon de hoen op zacht een orenhoen eigenlijk ook op voest. Natuurlijk wel iets oors natuurlijk, want het wordt natuurlijk een hulphoen. Dus daar is het belangrijk dat de hoen net de aaien ter oren meestal. En daar ben je nou eigenlijk al heel jong, maar op die manier is maar zo'n goed mogelijk basis te lezen. Ja. Dat is voornamelijk heel belangrijk. Hey, en ja, Michelle, doe heeft zo'n hoen. Wat doet die hoen voor jou? Wat beschuurt die hoen voor jou? En waarom heeft ze hoen nodig? Wil je daar wat over vertellen? Ja, ik heb ATOS gekregen uiteindelijk. Omdat ik last heb van PTSS en autisme. En mijn ATOS die helpt zeg maar met de dagelijkse dingen zoals boodschappen. Hij maakt me wakker uit nachtmerries. Paniekaanvallen voelt hij aankomen. En hoe lang heeft zo die hoen nou? In september heb ik hem 2 jaar. Oké, en hoe gaat dat? Ja, heel goed. Ja, en hoe gaat het dan met jezelf? Ja, een stuk beter. Hij helpt me echt met dingen en door dingen heen. Maar hoe kan dat? Vielt hij daar jongen? Wij zien dat je hem krekkel binnen en toen zei ik al van die hoen die houdt hij voortdurend in de gaten. Die zit steeds naar die gezichten zien eigenlijk, hè? Ja, honden hebben sowieso een heel sterk ruikvermogen. En die ruiken dat al ver van tevoren voordat wij iets doorhebben. Ja, dus die merken gewoon dat je in een oren stemming komt, dat er iets mee die gebeurt. En dat zit er dan en dat roept er dan. En daar anticipeert er dan op, want wat doet hij dan precies? Ja, hij geeft dat aan door met zijn neus tegen mijn been aan te duwen, zeg maar. Ja? Of hij legt zijn kop op mijn schoot en dan geeft hij aan tot er zeg maar een grens bij mij is bereikt. En dan komt het eigenlijk weer een beetje in het hier en nu, maak het sasje of net? Dat is dat als ik echt met de gedachten, of als je ergens zwaarder doen maken, zo gewoon gerust was. Nou, als ik echt een paniekafval heb, dan komt hij steeds eigenlijk met zijn speelgoed aanzetten. Net zolang tot ik met hem ga spelen. Oké. Dus dan word je wel gedwongen om iets anders te doen, zeg maar. Dan leidt het naar jou? Ja. Hey Jan, dus dit al lang, dat opleren van honden? Nee, want dat ook in... Het de connectie dan die vriendin west of ja, absoluut. Hoe is dat gang? Ja, toen Michelle de hoen kreeg, zeg maar, dat was wel een heel bijzonder moment. En op dat moment, lijkt het dan wat mijn in contact, zeg maar. En dan kiest ik, dan zocht ik zeg maar de orenkant van het verhaal, dus wat het juist betekenen kan. Ja, dat is gewoon heel mooi om te zien. En dit is dan weer de orenkant, dus dit is hoe zeg maar hoe opleiden of opvoeden, zeg maar. Ja. Dus ja, 2 verschillende kanten. Ja, maar het is gewoon uiteindelijk kijk naar het aarde. Dat is gewoon heel mooi. Dat is een heel mooi resultaat, is maar was het al even keer als gastgezin. Ja. En dat er dan in opleiding komt, dat er dan helemaal kleerstand wordt voor het echte werk, zeg maar. En dat is juist dan hier en dat is gewoon geweldig. Ja, want dat zei ik al toen die hoen binnenkwam. Ja. De hoen van Michelle is vol rustiger eigenlijk. Klopt. Die hoen is nieuwsgieriger, zie je omheen te zien. Wat meer speelt. Moet er dat oude leren of zit dat in het traject van groei, zeg maar zeggen? Ja, dat zit deels in het traject. En ik denk echt wel, net elke hoen is natuurlijk hetzelfde. Dus er zijn natuurlijk verschillende hoenen. Verschillende karakters. Ja. En dit is toevallig een hele vrolijke hoen. En er is op zich niks mis mee. Maar daarmee is het natuurlijk wel belangrijk dat de hoen inderdaad zo vol mogelijk gericht op de baas bloot. En natuurlijk, maar het is zelf wel stabiel weer, want hij is nou krijgt een in je west.
Dus hij is nu natuurlijk nog lekker aan het puberen. Ja. En dat is ook helemaal niet erg. Nee, dat jet er gewoon al Dat jet er gewoon bij. En dat de hond 2 hier is en dan wil ze vaak al leveren. Dan is de hond super stabiel. Ja, want dan hoort hem dan echt 2 Nee. Ik was hem 13 maanden. Dus hij deze keer over een maand gaat deze voort. Ja. Dan neem ik afscheid van hem 6 maanden. En dan gaat het in het opleidingstraject. Oh, Dus dan gaat er in het opleidingstraject. Ja, dan gaat er nog 6 maanden Jelle hier. Jelle hier echt 6 maanden naar het opleidingscentrum. En hij wordt er echt helemaal de laatste details. Dus echt het belangrijkste. Hè, Ja. wat Michelle krijgt. Beneemde broek, sorry. Ja. Dat wordt hem echt heel goed onleerd. Het gaat dus in 2 stappen. gaat in Jou 2 een stappen. soort basis van rust, ja. gehoorzaamheid, nou ja, weet ik het, commando's misschien. Ja, klopt. Ja. En dan, Wat wij voornamelijk doen is eigenlijk hetzelfde traject als een gewone pup. Hè? Dus het zinnelijk meidje. Het rennen maar doen. Hè? We zijn al heel betierd met het naast rennen. Zeg maar dat is gewoon heel belangrijk van de hulphond. En de hulphond moet altijd keurig naast je rennen. En wat ik altijd eigen voor de baas ha, net voor oording. Dus denk maar aan oorhoen, denk maar aan oormeesken, denk maar aan wilde dieren, Ja. katten of al onverwachte dingen. Maar ik bijvoorbeeld heel iets details, bijvoorbeeld de hond mij net bang was voor in de lift, mij net bang was in de winkel te keren, scoot waren. Ja, dat zijn heel veel scenario's en dingen die met een hond wennen had. ja, En dat doe je eigenlijk alleen maar doen. ja. En dat vind ik superleuk. Ja, maar dat zeiden ze al, ik leerde van de week in de media hoe de Westel met de Wander weer zijn. Dat is een soort het Boetefield in Geest om Ja, ik wil, te trainen. absoluut. Ja, ik wil Boetefield inderdaad, maar ik wil een soort in het centrum en Shawaya doen we eens los. Maar dat is echt alleen nog bij het kind en waar ik dus mezelf bij ben. Dus het is gewoon heel belangrijk dat ik de hond los doe inderdaad. Best bijvoorbeeld even een recall training kist, bijvoorbeeld op een aan de lange lijn. En dat is een mooi terugroppen kist. Maar dat doe ik alleen nog zeg maar op het moment dat het echt kind en veilig is voor de hond. Ja. Er was net dat de hond in contact komt met orenbeesten of orenhonden in dit geval. En want het is gewoon heel belangrijk dat die basis gewoon heel goed is. Ja. Ja, Ja, een jonge hoen is natuurlijk speelsheid, Ja. maar hij moet ook socialiseren. Dus het ligt Ja. erbij wel dat hij aan alle omgevingen wennen moet. klopt, En absoluut. dat was met leren, denk ik. Ja, ik hou hem echt maar de gekste plakken mee. Ik had hier, heel erg nog een opleiding al rond op Verdan nog inmiddels. En ik kan gewoon maar naar squallen. En Oké. ja, dat is geweldig. Ja. Ja. Dus dat is eigenlijk gewoon een mooi trainmoment. Ja. En ik ga hem zelf maar naar de kapper. Ik is net raar Hij bedenken. gaat gewoon hoe me heen. Ik ga oren maar heen, ja. Ja. Bijna overal. Hey, we moeten bijna afsluiten, maar Ja. nog even kwijt. Doe zit voor een landelijke organisatiestichting, FOM Valorie volgens Ja, mij. van Valerie. FOM Valorie. En Ja. die leren hoe op, maar ik van de week hier wel even contact. Dus zei ja, ik ken de hoen van blinde mensen ken ik, maar er weer volle meer soorten zeiden ze. Ja, hè? klopt. Inderdaad, daar is natuurlijk verschillende hulphonden. Nou, daar weet Michel natuurlijk ook alles van. Ja, En daar is inderdaad een hulphond, de ADL-hulphond, de psychiatrische hulphond. Daar is ik bijvoorbeeld de hond die het zoekersziekte anticiperen kan op zoeker, oké. zoekerskommeling, zeg maar. En die haastrek. En blinde geleidehond inderdaad. En wat Von Valerie dan doet, is voornamelijk psychiatrische hulphond, volgens mij, het koers is. En blinde geleidehond. Oh, ik Een ADL-hond weet ik zo net. Nee, ADL-hond net. Ja, De derde. En dit wordt waarschijnlijk een psychiatrische hulphond. ja. Dus deze hond wordt eigenlijk hetzelfde. Dus als de eigenlijk hond zo'n die we Michelle die hoen krijgen kunnen op termijn, stel dat ze... in principe zoet kennen, ja. Ja, oké, ja. Deze hond had er net al leeftijd daarvoor, 6 man, maar het zo kennen. Nee, maar goed, Ja. hij heel vast, want hij werkt Michelle. hè? Ja. Ja, maar hij gaat nog lang niet met pensioen. Nee. Wat hoor is die hoen? Hij wordt 4. Ja. 4. En hoe lang is een hoen meisje ook bij de Ja, vier? als hij gezond blijft en het leuk blijft vinden, wel tot een jaar of 10. Ja. Oké, dus je kan hier een genot van elkaar hebben. Ja. Hartstikke fijn. Hey Michelle en Jan, ik wil je me 10 keer bedanken voor je converseren. En nou ja, Jan, succes en dood Ja, een dank u soort plezier van die hoen, Michelle. Ja, dankjewel.